Wanneer je zoveel plantensoorten in één ruimte hebt staan, dat het zelfs mogelijk was om in 2018 nog een nieuwe soort te vinden, dan mag je jezelf gerust bijzonder noemen. Sinds 1988 ontwikkelt dit kunstmatig tropisch regenwoud zich en is het eigenlijk met niets anders te vergelijken, waar ook ter wereld. Na onze video over het grootste koraalrif van Europa, die video vind je hierboven, zijn we weer terug bij de vrienden van Burgers Zoo in Arnhem. Ze hebben namelijk nog iets bijzonders. Het eerste overdekte tropisch regenwoud ter wereld. We gaan mooie planten zien, we gaan kijken naar de constructie van dit bijzondere gebouw en ik ga helpen bij het voeren van de dieren. Dat schijnt namelijk nogal nauw te komen, zoals je ziet. Kortom, geen tijd te verliezen, we hebben genoeg te doen. Ga je mee? We zijn nu in de bush, het tropisch regenwoud. Ja. Tropisch regenwoud. Ja. En dat is uniek in zijn soort. Ja, het was in ieder geval de eerste in zijn soort. Er is al veel gekopieerd, maar de meeste hallen die gebouwd zijn, ook als zo'n idee, hebben heel veel verblijven. En wat wij eigenlijk willen is dat alles vrij leeft en door elkaar. We hebben natuurlijk wel wat dieren in beperkte ruimte. Zoals de capybara's, die vreten ons hele hal kaal, dus dat gaat niet. En vissen zijn gebonden aan het water. Maar de vogels en de vleerhonden en de hagedissen en zo, dat kan er gewoon overal naartoe. Ja, precies. We zijn dus ook een botanische tuin. En voor bepaalde families hebben we dus compleet een eigen tak die wij moeten bewaken, zeg maar, voor Nederland. Nou, dat gaan we straks zien. We gaan ook met een plantverzorger gaan we mee als het goed is. Bijna net zo leuk als dieren. Dat ga ik vanmiddag bepalen. Wat gaan wij doen? Wat wordt de planning? We gaan een deel dierverzorging doen. Ja. En waar we zo mee gaan beginnen is dat we hier het water ingaan. Want dit is waar onze bladsnijdermieren zitten. Maar hier beneden zie je een eilandje. Daar worden ze op gevoerd. Maar dat gaan we zo bekijken. Ja, maar we gaan eerst even een pak aantrekken. Wat voor schoenmaat heb je? Ik heb 44. Oké, oh, dat zijn we. Kijk, dit is eigenlijk hun schimmel. Nu zit de schimmel eigenlijk alleen maar hier. En als je door het jaar heen kijkt, dan is nu die schimmel aan het groeien, zeg maar. Zoals afgelopen zomer zat deze bak tot zover vol. Zo. Maar ze bepalen dus zelf waar ze de schimmel maken. Je ziet ook dat ze een afvalkamer hebben. Ze hebben ook een grafkamer waar ze alle dode mieren neergooien. Maar je hebt allemaal verschillende soorten mieren. Dus je hebt soldaten die voor de bewaking zijn. Je hebt mieren die speciaal met blad sjouwen. Je hebt een koningin die alleen maar eieren legt. Ze hebben ze allemaal een functie. Ja. Maar die worden allemaal niet zo oud. Alleen de koningin die wordt wel oud. En wat is oud? Ongeveer 20. Zo, ja. 20? Ja. Maar we moeten even wat plantjes meenemen. Oh, oké. Nou, we kennen elkaar nu een half uur. Nee, kom. We gaan het water in. Er zit hier wel vis in, dus je moet even... Oh, je moet oppassen dat je niet op de vis gaat staan. En hier heb je die Madagaskar kuifibis. Die hebben deze plek uitgekozen als hier gaan we ons nest bouwen. En is dat handig of... Ja, prima. Oké. Hun wonen hier en wij zijn maar te gast. Dat is ook weer zo. Kijk, hier hebben ze al best wel goed van gegeten. Oh ja. Dus, maar zoals deze hebben ze helemaal niet gepakt. Dat is wel een plant uit de bush. Dus wat ze niet pakken, dan halen we sowieso eruit. En als er nu één in het water terechtkomt, die kunnen we terug? Nou, dat kan. Ze blijven wel een beetje drijven, maar er zwemmen hier ook labeo-barbelen in. Dat is een soort vis. En het sluit niet uit dat hij hem wegsnakt voordat... Maar ja, dat is natuurlijk het belang van die allerkleinste dieren. Die zijn de basis voor heel de keten die daarna volgt. Ja, ze hebben allemaal een functie. Ja. Er is geen enkel dier zinloos. Hier gaan ze het vandaag wel op redden. Nou, smakelijk. De bush in deze dierentuin heeft een soort van revolutie veroorzaakt in de wereld van dierentuin. Het was de allereerste ter wereld en ja, het werd nogal sceptisch ontvangen. Hoe kun je nou allemaal dieren bij elkaar in één grote ruimte stoppen die vol staat met planten?
De dieren leven in grote vrijheid. Het staat vol met planten, zoals ik zei, dus ze kunnen zich ook heel makkelijk verstoppen. Willen bezoekers dat wel zien? Het was dus nog nooit eerder gedaan. Best wel spannend dus. Maar al snel bleek het een succes te zijn. Dierentuindirecteuren uit Europa en zelfs de Verenigde Staten kwamen kijken om het ook in hun park te bouwen. Maar ja, tot op heden is de complexiteit van dit systeem eigenlijk nooit geëvenaard. Dit doet hij heel de dag zo? Ja, eigenlijk wel. Oh. Maar je hoort ook op andere plekken hoor je ze ook, dus schreeuwen naar elkaar toe. Ja, ze maken echt wel een heel heftige frequentie. Maar wat grappig is, in heel veel natuurdocumentaires zetten ze dit geluid daar ook onder. Ja? Omdat het heel erg de tropen oproept. Alleen dit is ook een Zuid-Amerikaanse soort. Alleen ik heb het ook wel eens gehoord bij een Aziatische serie. Dan heb je de plank net misgeslagen. Ja, voor het gevoel oké, maar voor de echtheid is het... Ja, nee, dat klopt, dan klopt is het het totaal te doen. niet meer. Nee. Ik ben Bram Kouwmans. Ik ben creatief timmerman bij de TD van Burgersoe. Creatief timmerman. Ja, daar vul ik eigenlijk... ik doe wat minder het kozijnen, het strakke werk. Ik doe meer het plaatje kloppend maken. Dat jij zei in het oerwoud staat, je denkt van... dit plaatje of dit paaltje, trapje, ditje, datje, dat je tegenkomt... dat zou daar ook in het oerwoud kunnen staan. En dat is een beetje waar ik naartoe wil streven. Het is voor mij heel belangrijk, of een heel stukje nostalgie hier. Want ik kom hier al vanaf dat voordat ik kon lopen. Dus het is voor mij echt prachtig om hier aan mee te kunnen helpen. Ja. Dus het was ook een beetje jouw droom, denk ik, of niet? Ja, zo zou je het eigenlijk wel kunnen zeggen, ja. En dat is nu gelukt? Ja, dat is nu inderdaad wel gelukt, ja. Ja, fantastisch. Ja. Neem ons mee, want ik heb dus geen idee. We staan hier als eerste bij de waterval. Ja. En die is voor de luchtvochtigheid heel belangrijk in de bush. Voor de planten en dieren die hier zijn. Maar als timmerman zit ik wel met het probleem van... omdat er zo'n hoge luchtvochtigheid is... dat ook staal en hout heel snel verrot en verroest. Ja, nogal. En daar moet ik wel naar gaan kijken. Maar het is ook uiteindelijk zo dat ik dus ook niet alles van RVS moet gaan maken. Want als ik dat ga doen, dan ziet het er allemaal blinkend uit. En dan lijkt het niet meer alsof je in de bush staat. Nee, inderdaad. En ik heb hier dan die ogen aan zitten. Die heb ik dan, die zijn gewoon verroest. Dit was deze eigenlijk. Ja. Dus deze zijn niet verzinkt. Dit is een verzinkte. Ja. Die zorgt er eigenlijk voor dat het staal niet roest. En dit is RVS. Dit Dus- blijft altijd zo? Ja, in principe Ja, wel. oké. Ja. Vaak op plekken waar mensen veel langslopen, doe ik hem eerst in een zoutbadje leggen. Dat hij helemaal verroest en dan lak ik hem daarna. Daardoor krijgen mensen geen strepen op de kleding van het roestbruine, zeg maar. Oh, dit geeft ook helemaal niet af? Nee, daarom. Oh, nooit over nagedacht. En zo is alles, want ik zie er hier ook. Ja, Maar dit heb jij dus bedacht, dat dit er zo uitziet. ja, Dit is niet oud en verweerd, want het staat hier al 100 jaar. nee, Maar dit heb jij zo gemaakt. ja. Ja, die trap heb ik afgelopen jaar vervangen. Die vorige was zo verrot. Ja, dat was gewoon niet meer gangbaar. Dat was Ja. gewoon gevaarlijk en zo. En dan wordt ook heel glad, dus dan moet je er wat aan doen. Maar ik heb dus die trap helemaal in de werkplaats heb ik gebouwd. Hebben we de oude eruit getrokken, hebben we de nieuwe erin gezet. Doen we allemaal voor openingstijd. Dat eigenlijk mensen er minimaal last van hebben. Ja, tuurlijk. Maar wat ik dan ook doe, als ik hem dan plaats, dan smeer ik er gelijk allemaal grond overheen. Want al dat Ja. nieuwe hout ziet er allemaal veel te blits uit. Ah. Dus als ik hem dan gelijk insmeer met grond en een keer even gewoon eroverheen ga lopen, gewoon heel Ja. ruw eroverheen lopen. En dan krijg je gelijk al een beetje karakter op zo'n trap. Dus deze zou bij wijze van gisteren gemaakt kunnen zijn. Dat maar is je wel een ziet het beetje niet. inderdaad de uitstraling waar ik voor zoek inderdaad. Geweldig. Ja, het moet wel een nette trap zijn. Maar hij moet ook in het plaatje passen. Ja. En dat vind ik misschien nog wel een belangrijkere uitdaging voor mezelf dan dat ik een trap goed bouw, zeg maar. Vandaar het stukje creatief Ja. voor Timmerman. Ja. Precies. Ja. Nou, we lopen nu naar de mieren toe, naar de bladsnijdermieren. Ja. En eigenlijk het effect wat we hiermee wilden creëren is dat ze over telefoonpalen heen lopen. We hebben met Christian, de hoofdzorger van de Bush, die zoekt allemaal rommelwinkeltjes af en zo. Dus die heeft al die bakkelieten dingetjes en die kapjes heeft hij allemaal gezorgd. Die heeft dat bij mij ingeleverd voor, joh Bram, ik wil daar telefoonpalen van maken. Ja. En voordat deze palen stonden, stond het dus dennenhout. En ik kom vanuit het groen. En ik kon dus heel direct zien van die dennenpalen, dat hoort niet in een bush. Nee. Ga jij maar naar het oerwoud toe en dan er staat geen den.
Verkeerde continent. Ja, dat. En ik kon me daar heel erg aan storen. En toen ik hier eenmaal begonnen ben, toen kreeg ik op een gegeven moment een werkbon waar dus in stond dat ik de palen van de mieren mocht vervangen, omdat ze rot waren. Ja. Dus toen dacht ik eindelijk van ja, yes, dat is waarom ik hier eigenlijk begonnen ben. Dit heb jij dus bedacht. Ja, samen met Christian heb ik dit bedacht inderdaad. Ja. Super gaaf. Ja. Dus jij zegt een opengebroken stukvlek, dat vind ik Ja. een heel mooi ding. Ja, want eigenlijk hadden ze eerst het gat geboord waar nu de mieren door naar binnen gaan. Oké. En, maar ze hadden dus het op de verkeerde plek geboord. Dus ik kreeg op een gegeven moment een vraag van Christian van joh Bram, wil jij dat gat weer dichtmaken? En dat het ook een beetje lijkt alsof dat zo gebeurd is, zeg maar. Zo bestaat. Ja. Dus ik heb allemaal verschillende kleuren, poeders die ik door het cement heen kan mengen. En daardoor heb ik eigenlijk best wel even een tijdje gespendeerd om dus perfecte goede kleur bakstenen te krijgen. En ook weer de voeg heb ik ook weer apart. Dus dit is helemaal niet gemetseld. Is gewoon erop Dit is gesmeerd. gewoon opgesmeerd, ja. Maar echt dat jij, want je zegt ik ben een tijdje bezig geweest. Iedereen die hier langs loopt die denkt oké, mooi, hoorsoop Ja, en dat. klaar. Maar jij bent daar lang mee bezig om het exact zo te Ja. laten lijken alsof er... Gewoon een stuk afgebroken is en daar gewoon onder gemetselde stenen zitten. Maar vind je het dan niet lastig dat de meeste mensen het niet eens opvallen? Ik vind het juist de kunst om het niet op te laten vallen. Als ik denk van, als iemand daar een opmerking over maakt, dan denk ik van nee, dan heb ik gefaald. Ja, dan denk is ik de van andere nee, kant in. Ja, precies. nee, maar nee, dat was juist de bedoeling, dat het dus lijkt alsof het echt is. Ja. Dat mensen er gewoon overheen kijken, dat is voor mij de kunst. Dus jouw werk is geslaagd als mensen er voorbij lopen zonder dat ze Ja. het zien. Ja, Dan denk jij yes. ja, Geweldig. ja. Kijk, we gaan nou fruit voeren en we hebben een bak met zaden. Oh ja. Vanmorgen vroeg hebben we al nectar en insecten rondgebracht. En nu zijn we dus de laatste fruit- en zaadbakken nog aan het plaatsen. Wat opvallend is, de meeste zadeneters die leven aan of bij de grond. De meeste vruchteneters leven boven in de boom, want de vruchten groeien natuurlijk boven in de boom. Ja. Dus wat je ook ziet is dat als je een vruchtenetende vogel of dier op de grond ziet, dan is die vaak of ziek of dood. Oh. Dus die komen eigenlijk niet graag op de grond. Zelfs voor nestmateriaal en zo blijven ze graag hoog in de bomen. Dus, maar een zaadeter is juist op de grond. Dus dat bieden we op de grond aan. Ja. En de vruchten bieden we altijd op een hoger niveau aan, dat ze niet naar de grond hoeven. Kijk, Oh ja, dan komen ze al... Oh, Kijk, wauw. Dat is dat is mooi, een hè? halsband Cotinga man. Dus je zult ook zo merken dat de waterval aangaat. En Oh ja. dan hebben we in één keer een heel ander geluid. Ja. Dan verandert de temperatuur ook toch een beetje, of niet? Nou, die waterval heeft meerdere functies. Ten eerste is het natuurlijk mooi om bewegend water te zien. Maar hij zorgt ook voor luchtverplaatsing, Ja. maar ook voor luchtvochtigheid. Oh ja, door alle nevel die... En ook niet onbelangrijk, er draaien ook allerlei pompen en systemen. Mhm. En dat geluid hoor je niet door het geluid van de waterval. Het is net als vuur, er zit geen patroon in, dus je kunt er naar blijven kijken. Ja. Nou, dan laat ik je alleen, dan ga ik alleen. Ga jij je werk maar weer doen. We gaan verder. Die hebben we nodig, dat hebben we nodig. Dit geef ik aan jou. Oké. Nee, ik ben eigenlijk een beetje toevallig ingerold. Naar iemand die nooit in de dierentuin wou werken en nu werk ik er ruim 30 jaar. 30 dus, jaar? Het kan anders lopen dan gepland, zeg Ja. maar. Hier nog cacaovruchten hangen in de boom. Oh ja. Dus nou ja, ik heb daar nog nooit een dier van zien eten, maar bijvoorbeeld van de papaya's of van de mango's of bananen. Ja. Daar zie je duidelijk dat de dieren daarvan eten. Dat groeit hier ook. Jazeker. En hier maken jullie chocomel van. Nee, we doen daar niks mee. Want heel veel mensen vinden het leuk om dit te zien natuurlijk. Ja, dat is waar. Ze hebben geen idee waar het vandaan komt. Nee, en sommige mensen vragen, kunnen we ze niet kopen? Oh ja, tuurlijk. Nee, maar morgen zijn er ook weer mensen die vinden het ook heel leuk om Ja. het te zien. Ja, ze zien er heel knuffelbaar uit, maar het Maar? zijn ze niet. Oh, En onze oude dierenarts is zelfs gebeten door een capybara. Die was bijna zijn knieschijf kwijt. dat meen je niet. Ja? Wow. Dus in tegenstelling tot wat je soms op internet ziet, zijn ze niet aaibaar. Dus ik probeer altijd een beetje afstand te houden. Ja, dat geloof ik wel. Maar ze krijgen elk een aangepast dieet. Ja, ze vreten natuurlijk ook wel van elkaar mee, maar Ja. je hebt wel duidelijk dat de een het ook van de ander wel op wil vreten. Ja, ja, ja. Ze krijgen ook gedurende de dag meerdere keren wat te vreten. Maar je moet ze de hele tijd in de gaten houden, of niet? Ja, dat is wel verstandig. Ja.
Ja, dan heb ik die bak inderdaad nog nodig. En hier hebben ze een hooi hangen, maar het oude hooi gaat eruit. Oh, daar. Ja, dat is natuurlijk weer een onnatuurlijk element. Ja. Dus dat verstoppen we graag. Hetzelfde dat je in de hal bijna geen voerplekken kunt zien. Omdat je natuurlijk in het regenwoud geen voerbak hebt staan. Als je wil solliciteren, burgersoep.nl. Dierverzorger. Lijkt me wel wat eigenlijk om in een dierentuin te werken. Maar goed, dan kunnen we deze filmpjes niet meer maken. Leg uit, wat moet ik doen? Wat moeten we doen? Even kijken. Oh ja, Er moet er natuurlijk een valbeveiliging aan, want dat is wel verplicht hier zo. precies. Oké, Nou, gaan we een stukje omhoog. ben benieuwd. Ik voel nu al dat het warmer wordt. En dit is jouw werkplek. Dit is mijn werkplek, ja. En jij bent dus plantenverzorger hier. Ja. Wat houdt het eigenlijk in? Nou ja, een groot deel van ons werk is het snoeien, het vrijhouden van het dak. Natuurlijk moet je ze goed snoeien, dat niet alles helemaal door elkaar groeit. In de gaten houden van klimplanten, dat ze niet de bomen helemaal overwoekeren. Maar ja, het dak is van een plastic materiaal gemaakt. En ja, die bomen die kunnen daar gewoon dwars doorheen groeien en dat lek gaan prikken. Ja, daar moeten we mee uitkijken. Dus het vrijhouden van het dak is wel belangrijk. Nu hebben we bovenin ook onze beregeninginstallatie hangen. Ja, die moet natuurlijk ook een beetje vrij gesnoeid blijven. Want anders dan stroomt al het water via één takje naar beneden in plaats van dat het zich mooi verspreidt over de planten heen. Ja. Er is mij verteld, jullie snoeien nogal wat per jaar. Ja, 20, 25 ton aan snoeiafval wat per jaar ongeveer uit de bush komt, heb ik begrepen. Dus, Wauw, per jaar. ja, ik heb het nooit nagewogen, maar ja, dat is echt een flinke hoeveelheid. Ja. En Wat doe je daar dan mee met dat afval? Is het afval of niet? ja, sommige dingen zijn afval, sommige klimplanten wil je natuurlijk ook niet gesnipperd terugwerken, want die kunnen weer uit gaan lopen en het probleem wat ze met zich meebrengen nog erger maken. Ja. Maar heel veel takken, mooie takken, die gaan we door de versnipperaar heen. Die proberen we weer terug te brengen in de bush. Als een soort compost wordt het dan weer terug opgenomen door alle bomen hier zo. Ah, oké. Ja. En dat is dus 25.000 kilo per jaar, ieder jaar opnieuw. Ja, misschien dat het inmiddels zelfs wel meer geworden is. Want volgens mij is dit een schatting van enkele jaren geleden al. Ja. We hebben jammen. Als je die aan de grond doorknipt, dan de tak die bovenin blijft hangen, die gaat vervolgens nog wel allemaal vruchten maken en die laten vallen, zodat er overal weer nieuwe komen. Een soort overlevingsstrategie. Ja, dus daar kunnen we heel druk mee zijn. En, ik moet zeggen, op dit moment hebben we het redelijk onder controle. Maar ja, als het allemaal weer hard begint te groeien, dan moeten we dat wel goed in de gaten blijven houden. En is hier dan een groeiseizoen? Want het is hier constant de temperatuur. Ja, het groeit natuurlijk altijd wel. Ja. Maar sommige bomen die gaan toch eigenlijk ook wel een bepaalde periode in de rust. Laten wat meer hun blad vallen. En ja, ook wel een beetje in de winter. Dat heeft natuurlijk ook te maken met de hoeveelheid licht van buiten wat we krijgen hier zo. Ja. Waar de plant zich op aanpast. Dus lekker heel de dag met dit karretje een beetje rondgaan. Ja, het is heel erg leuk werk om te doen. Ja, je komt af en toe nog eens bijzondere dieren tegen. Vooral hierboven natuurlijk. Ja, we hebben natuurlijk de leguaan die iedereen altijd wil zien in de bush. Maar die zie je nooit. Heel veel mensen hebben hem nog nooit gezien. En ja, wij komen hem soms nog wel eens even tegen. Dat hij op een meter afstand van ons zit. Van, oh kijk, daar is de leguaan. Nu is mij ook verteld dat uit mijn hoofd 2018, is hier gewoon een nieuwe soort ontdekt. Ja, dat klopt. Hoe dan? Nou ja, de plant die stond hier al. Maar het bleek uiteindelijk nog nooit beschreven te zijn. En er zit hier in Wageningen een Dracena-expert. En die heeft uiteindelijk de plant beschreven en naar de bush vernoemd. Een Dracena? Een Dracena. Dat is zo'n drakenboom, toch? Ja, hij wordt wel drakenbloedplant, wordt hij ook wel genoemd soms. Drakenbloedplant, wauw. Ik geloof dat het speciaal over één soort gaat. Maar ja, deze speciale Dracena die is
heeft de naam Bushii meegekregen. Bushii. Na de bush. Ja. Dus dat is Maar wel... dat vroeg me af, want je zegt van die is nieuw ontdekt. Maar jullie hebben hier toch alles zelf neergezet? Ja, dan is hij toch waarschijnlijk al een keertje meegenomen uit de natuur. Of hoe vroeger planten verzameld werden. Ja. Is hier terechtgekomen. En uiteindelijk zijn mensen erachter gekomen dat het een nog onbeschreven soort was. Die nog niet, wat dat betreft nog niet ontdekt was inderdaad. Wat gek eigenlijk. Ja, En dat in een dierentuin, zeg maar. ja, dat is wel heel bijzonder. Ja. Ja. Ah, mooi. Kijk, de mieren beginnen al lekker te lopen. Oh ja. Kijk, dit zie je normaal alleen in films. En nu zie je het van dichtbij. Ja, nou, wat wel grappig is, we hebben dit zelf bedacht van hoe gaan we ze laten zien. Mhm. Want wat je heel vaak ziet, dat je ze, wat we daar binnen hebben met die buizen, of dat je door een slang hebt Ja. kruipen, dat zie je vaak. Maar hier hebben we natuurlijk wel wat proefjes voor gedaan van hoe gaat dit? Ik bedoel, elke vogel kan ze opeten. Ja. Maar in hun schimmel kan bijvoorbeeld ook een kakkelak inkomen. Dus dat hebben we allemaal al getest toen we ze nog achter de schermen hadden. Van wat gebeurt er? Dan moet ik zeggen, toen we ze hier voor het eerst loslieten en de mieren gingen lopen, Mhm. zat hier boven op die paal zat één sneeuwkaptapuit. En die pikte chop, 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 5, 6. En toen na een paar mieren door, die gingen hem in de poten bijten. En ja? daarna heb ik eigenlijk nooit meer een vogel bij gezien dat hij begon te eten. Fantastisch. Niet alleen de binnenkant is bijzonder, maar ook het gebouw mag er wezen. Niet zo interessant voor bezoekers, die komen toch vooral voor de dieren en de planten. En daarom vind ik het leuk om ook naar het gebouw zelf te kijken. In 1989 won het de Nederlandse Staalprijs en daarna ook nog eens de Europese Staalprijs. Waarom? Omdat dit hele gebouw nergens aan de binnenkant wordt ondersteund in de vorm van pilaren. Het draagt zichzelf via een constructie aan de buitenkant. Het hele dak zit vol luchtkussens die het zonlicht door moeten laten vanwege de UV-straling en vitamine D. En die tegelijkertijd een meter sneeuw moeten kunnen dragen. We halen de hoogwerken van stal om dit dak eens goed te gaan bekijken. Ja, dit is een plastic dak. Er lopen allemaal leidingen langs de balken bovenlangs, zeg maar. Ja. Elk kussen voedt hij apart, zeg maar, met een heel klein dun slangetje. En die houdt dan het kussen op druk, zeg maar. Het is gewoon een plastic folielaag, zeg maar. Oh. Het zijn 3 lagen. En er staan 2 hele grote kasten. Eentje staat aan die kant van de hal, eentje aan die kant. En die blazen constant lucht door die leidingen heen. En dan gaan we nu kijken. Ja, we kunnen nou naar boven bekijken. Nou, laten we dat doen. Dan mag jij hier gaan staan bij het controlepaneel. Nou, dan gaan we naar boven. De warmte in. Ja, het is hier... ja, het is nou buiten maar 13, 14 graden. Maar het is, onder het dak is het denk ik al... van 35, 40 graden. Ik heb wel eens onder gestaan en toen was het gewoon 65 graden. 65 graden onder het dak. Wauw. Je voelt het. Huh? Wow. Ja, Ja, het voelt goed dit. je ziet langs die balken, Ja? daar zie je gewoon de hoofdleiding lopen. Oh ja. Tussenin zie je theestukjes zitten, zeg maar, met een slangetje. Ja. En dat is één slangetje, die voedt één zo'n kussen. En in totaal hebben we meer dan 700 van deze panelen zitten hier. 700? Meer dan 700. Ik dacht Wauw. 771 in totaal. Zo. En dit houdt de warmte in de hal goed binnen, zeg maar. Ja. Dus als ik dit doe, dan lopen mensen onder dan... Ja, dan worden mensen... Ja. Dit was ook wereldwijd uniek, toch, toen dit gebouwd werd? Ja. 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 Dat iedereen zoiets had van, ja, hoe dan? Hoe krijg je dit voor elkaar? Maar Ja. zo dus. Ja, zo is het. En het wordt bloedheet. Het is echt Ja. heel heet nu hier. Hier is echt heel warm nou. Je merkt ook altijd, met je lippen worden, je hebt altijd Ja, maar je moeite voelt met gewoon- ademen. Ja, ook ja. Wow. Maar je voelt nou gewoon de warmte Ja. Die korte tijd al, vanaf lopen, dit al meteen. Zo. we hebben nog zo'n dak hier dan bij de desert, zeg maar. Hetzelfde dak. Ja, En dan de mangroveval. Is ook precies hetzelfde. ook exact Exact hetzelfde. dezelfde constructie. Zo, Dus. Heel En bijzonder 3 stukken dit. daken gewoon. ja. Heel bijzonder. Ja. Weet jij dat, hoe warm het hier binnen standaard is? 21 graden standaard. Permanent. Ja, gewoon elke dag. Ook- Waar wij net boven zaten was een heel stuk warmer. Nee, ja, ik net dat nou onder het dak net, ik denk 40.
Je komt in de buurt van de bijna 40 graden, kom je zeker. Zo, oké. En met die hele hoge luchtvochtigheid, want Ja, je moet dit natuurlijk constant warm stoken. ja. Ook in de winter met name. Dat kost natuurlijk bakken vol met geld om het warm te Ja, houden. ja, maar we hebben nou zeg maar ook met de coronatijd zeg maar, hebben we ook in de paden, de nieuwe paden, hebben we overal vloerverwarming ingelegd zeg maar. Vloerverwarming. Vloerverwarming, dus nou zetten we de vloerverwarming aan en dan stoken we 's winters gaan met de vloer de warmte omhoog. Echt waar? Ja. We gaan de nectar weer rondbrengen. Dat doen we 2 keer per dag, omdat het vrij snel bederft in dit klimaat. Ja. Dus gaan wij nu een deel daarvan even... En wat vervangen. is nectar? Want ik ken dat uit de bloemen. Ja, nou, dit is eigenlijk de vervanger van die uit de bloemen. Maar we hebben best veel dieren die dat nodig hebben, maar we hebben niet zoveel bloemen. Aha. Dus om te voorkomen dat die verhongeren, bieden wij een kunstmatige variant aan. Kijk. Wat er exact in zit, is het geheim van de fabrikant. Maar we krijgen het in poedervorm aan. We maken het aan, niet koud natuurlijk, want dan krijg je een heleboel kou in één keer binnen. Ja. En dat bieden we dan aan. Maar er staan, ik denk, ongeveer 15, 16 van die bakjes door de hele hal. En ook nog buisjes. We gaan ook nog een buisje ophangen. Wat ik net al vertelde, of eigenlijk vanmorgen, is dat sommige soorten alles wegdrinken omdat ze het lekker vinden. Ja. Nou, dit is weer typisch dat niet alles erbij kan. Aha. Kijk, dus de oude halen we eruit. Ja. Dus dit is ook echt leeg. Er zit nog een beetje ingedroogde nectar in. En elke ochtend poetsen we die dingen dus schoon. En je ziet ook dat hier een laagje water in zit. Dat is te voorkomen dat de mieren er allemaal op gaan kruipen. Ah ja, die komen er natuurlijk ook op af. En dit kunnen we compleet afhalen. Oh ja. Dat kunnen we makkelijk schoonmaken. Dat kunnen we ook doorruilen. Ja. Dus hebben we zelf bedacht en zelf ontwikkeld. En het werkt hartstikke goed. Ja, dit is gewoon praktisch en daar houden we van. Maar dit is echt dat zoetige dat we kennen van de nectar van de Ruik bloemen. maar. Oeh. Oh, het is een beetje zo'n vitaminepil, zo'n bruistablet. Ja, ik ben niet van de bruistabletten en ook niet van de maar vitaminepillen. die, Dus we gaan nectarbuisjes ook vervangen. Dus de oude halen we weg. We hebben natuurlijk een nieuwe meegenomen. En waarom haal je die oude weg? Die moet je even schoonmaken. Ja, die worden sowieso helemaal schoongemaakt. Die gaan ook in ontsmetting. Ja. Zodat ze echt goed schoon zijn. Om zeker in zo'n buisje en hierin kan natuurlijk allemaal narigheid in gaan zitten. Ja, precies. Kijk, het is heel simpel. Je doet je vinger voor het tuitje, want anders loopt hij leeg. Dat vind ik altijd erg leuk. Ik doe dat 1 keer voor bij een stagiaire. Dan laat ik ze daarna zelf doen en dan loopt het er allemaal uit. Ik snap er niks van. En zo ziet het eerste overdekte tropisch regenwoud ter wereld er dus uit. En zo complex zit het in elkaar. Weet je dat ook weer? Enorm veel dank aan Burgers Zoo voor het weer mogen filmen op deze locatie. Heb je de vorige video nog niet gezien die we bij Ocean hebben opgenomen, dan kun jij nogmaals hierboven klikken. Enorm veel dank aan Oostendorp Autogroep. Dankzij hen konden wij hier komen. En ook dank aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm veel dank voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.